ik denk dat het probleem is ook dat het vaak over systemen wordt gepraat. Terwijl als we het hebben over verandering, dat begint altijd bij de mensen die die verandering door moeten voeren. We willen die kant op gaan, we willen natuurlijk inclusief gaan ondernemen, we willen biologisch gaan ondernemen. Dus het begint bij één persoon, maar zo geldt dat ook binnen de Rabobank. Dus van al die honderden medewerkers heb je er maar één nodig die zegt, en ik ga opstaan en ik ga mezelf hier hard voor maken. Goedemiddag, welkom bij uzelf thuis, zou ik eigenlijk willen zeggen. We gaan vandaag praten over uw provincie, uw streek, uw regio en uw grond, de gedeelde grond. Dat is ook de titel van deze bijeenkomst. Mijn naam is Lisbeth Staats, ik ben journalist en presentator en bij BNR Nieuwsradio. Nou, grofweg genomen, het afgelopen jaar is er heel veel aandacht in het nieuws en dus ook bij ons in het programma geweest voor de grond in Nederland. En dan vooral het debat daarover via de boerenprotesten tot nachtenlange kabinetssessies over eventueel te nemen stikstofbeslissingen die vervolgens weer niet genomen zijn, tot frustratie van velen. Dus dat thema is mij zeer bekend. Maar goed, ik ging heel graag deze uitnodiging aan. Ik ben graag onderdeel van deze bijeenkomst. Omdat het hier nou niet gaat over de tegenstelling, maar dat we juist op zoek gaan naar de gemeenschappelijke belangen van die gedeelde grond. Deze middag valt in een serie Gedeelde Grond van de Bali in samenwerking met de Rabobank. En dit circus trekt steeds naar een andere provincie, een andere regio. Zuid-Holland en Overijssel, die zijn ons al voorgegaan. Nu dus Brabant, Oost-Brabant. Met een reden, want er wordt in deze serie steeds gezocht naar waar de verschillende perspectieven elkaar overlappen. En misschien is dat dan de locatie, die overlap, waar ook de oplossingen of het begin van de oplossingen te vinden zijn. En dat lijkt ons allemaal veel interessanter dan het herhalen van standpunten die al heel lang liggen te gisten in de loopgraven van het eigen gelijk. Wij praten over gedeelde grond vandaag en dat is heel letterlijk. We gaan namelijk uit van het boerenerf, de grond van het boerenerf. Daar wordt gewoond, gewerkt, daar komen mensen langs, leveranciers die rijden op en af dat erf. Er groeien gewassen, dieren leven er en dat is de kern van de grond waar we het vandaag over hebben. En bovendien, heel veel mensen die niet dagelijks op dat erf zijn, die hebben wel iets op hun bord liggen 's avonds wat van dat erf afkomt. Floor, zullen wij alvast op het podium gaan plaatsnemen? Misschien kent u hem als architect, dat blijf je gelukkig. Rijksbouwmeester was hij. En als Rijksbouwmeester doe je eigenlijk niets anders dan je heel veel bezighouden en nadenken over het landschap en de omgeving van Nederland en de inrichting daarvan. Je bent expert op het gebied van duurzaam bouwen, klimaat, herontwikkeling en heel belangrijk vandaag, je bent ook Brabander. Ja, hier in Rooi, in Sint-Oederode, hier 8 kilometer vandaan. Ik heb zowel over de hele wereld gewerkt als ook eigenlijk mijn hele leven hier gewoond. Dus ik ken het van binnen en buiten. Zeg maar. Ja, maar dus je bent weg geweest over de wereld en weer teruggekomen? Ja, ja. De wereld gezien hebt, denk je van waar is nou het beste wonen? En dan kom je toch weer in Brabant. En waar ligt dat dan aan? Nou, dat het een gebied is met een enorme dynamiek. We hebben vaak het idee dat de echte dynamiek in steden te vinden is. Mijn overtuiging is dat echte radicale verandering, continue stroom van aanpassingen, dat je dat vooral op het platteland vindt. En het produceren van voedsel is daar een onderdeel van. Mm-hmm. Maar het is de cultuur van het in productie brengen van gronden en daarmee landschappen kweken. In de economie kweken, natuurwaarde kweken en allemaal zaken die heel lang vanzelfsprekend waren en die nu één na de ander fundamenteel herzien moeten worden. Dus bijzonder leuke tijd. Laten we voor ons eerste gesprek de eerste gasten uitnodigen. Hans Momma's mag ik je uitnodigen hier op het podium. Dan introduceer ik je meteen. Je bent voorzitter van de Ecologische Autoriteit. En dat is een nieuwe club in het leven geroepen dit jaar door de minister. En als ik het goed heb begrepen, bewaken jullie een beetje de natuur in Nederland en zijn jullie ook de stem van de natuur. Kan ik dat zo samenvatten? Ja, volgens mij zeg je het goed. Ecologische Autoriteit is het leven geroepen om eigenlijk in het debat over stikstof en natuur die natuur sterker te positioneren. Nu voor het beoordelen van de natuurdoelenanalyses, en dat moet uiteindelijk vertaald worden in gebiedsprogramma's. In die gebiedsprogramma's gaat het niet alleen maar over natuur, maar gaat het ook over water? Gaat het ook over klimaat? Gaat het lukken?
Want ik hoor ook wel eens verhalen dat met die Natura 2000 gebieden en beschermingszones uiteindelijk er eigenlijk geen uitkomst is waarin het nog past. Mijn inschatting nu is dat er op die natuurdoelenanalyses nog wel het een en ander valt aan te merken. Ja. Want tot nu toe hebben we vooral de focus gehad op stikstof. En ja, die natuurkwaliteit, dat deden we wel het een en ander aan. Dat moest ook voor Europa. Maar er zat geen deadline aan. En die urgentie die komt nu keihard op tafel. Waar het over gaat is dat je heel goed moet kijken naar de gebiedskwaliteit in een gebied. Laat er geen twijfel over bestaan. We hebben een stikstofprobleem in Nederland. We hebben echt een enorm stikstofprobleem. Maar met alleen een focus op stikstof kom je niet tot die natuur. Nee, dan help je de natuur niet in als geheel. Nee. Dat is heel duidelijk. Ik wil ook graag de volgende twee gasten hier uitnodigen. Het is even goed om te benadrukken dat jullie er zijn, Vion en de Pali Group. Want in het debat gaat het heel vaak over de boeren. Hè? De boer is aan zet. Maar ook de bedrijven zoals jullie die vertegenwoordigen, die horen echt bij die keten. Ze zijn een hele belangrijke speler. Zijn niet dagelijks te horen in dat debat. Dus heel fijn dat jullie hier zijn. Want in zo'n gesprek op zo'n podium, ja, daar begint het zoeken naar de oplossing wat ons betreft. Mijn vraag ook aan jullie zou zijn, van hoe zien jullie de toekomst als het circulair maken van de hele keten inderdaad het beleid wordt? Als je vanuit de varkenshouderij gaat bekijken, dan zien we dat al een groot deel van het voer wat de dieren krijgen al circulaire stromen zijn. Dan denken aan overblijfsel uit de supermarkt. Ja, je maakt bijvoorbeeld vanuit de frietindustrie de aardappelschil. Want als consument doen we niets met aardappelschil. Die kun je weggooien. Of we maken de veevoer van. En dan ga je kijken naar stromen van ver af. En dan wordt er ook gekeken, hè? Bijvoorbeeld de soja is vaak een voorbeeld. Dan zeg je van ja, dat komt vanuit Amerika, vanuit de ontbossing, om daar op een gegeven moment een halt toe te gaan roepen. Dat is niet van vandaag of morgen, maar dat is wel een transitie die in gang is gezet. Ja. En een deel van de grondstoffen komt, ja, wat is regio? Wij produceren voor Nederland, maar de regio is Noordwest-Europa. Jullie varkens gaan ook naar Japan, toch? Een aantal onderdelen van het vark gaan naar Japan. Ja, klopt. Ja. Dus de regio is de wereld eigenlijk bij jullie? Ja, maar als je gaat kijken naar... wij zijn dagelijks bezig met het bouwen van vraaggestuurketens. Op animal welfare dat je bepaalde standaard zet. Of op milieu, op houderij, op voeding. Dat is één palet, dat is voor de Nederlandse markt. Maar daarnaast doe je dat ook voor de Europese / internationale markt. Maar wel op basis van de vraag vanuit de klant. Ja, dus jullie bedrijf bestaat bij de gratie van de vraag van de markt? Uiteindelijk wel. Ja. Ja, en daarmee is het belangrijk dat onze leveranciers ook de producten kunnen produceren, willen produceren, die markt vraagt. Want dat is ook de enige manier ook dat we veehouders in Nederland ook een stuk toekomstperspectief kunnen bieden. Maar is dat zo? Ja. Want hebben jullie niet veel meer macht dan je denkt of dan je schetst, omdat wat je aanbiedt wordt misschien ook vraag? Nou, nee, dat is niet zo. Wereldwijd neemt de vraag naar dierlijk eiwit wat toe. Maar kijk je om ons heen in Noordwest-Europa, neemt de vraag voor dierlijk eiwit, de consumptie neemt wat af. Dus je ziet het palet bij de consument op het bord. Je ziet wel dat minder wordt. En men maakt andere keuzes. Dat is gewoon een transitie waar je middenin zit. Maar ik moet even denken aan de Lidl was het geloof ik, die supermarkt. Die was als eerste, dachten ze, nou, wij verkopen geen tabak meer. Ja. Dat verkoopt hartstikke goed, want mensen roken nou eenmaal. Maar wij vinden het niet meer passen bij ons beleid, dus wij stoppen daarmee. Ja. Nou ja, wij als bedrijf zijnde, wij staan voor een veilig en een gezond stukje vlees. En in onze optiek is vlees nog steeds een onderdeel van het voedselpatroon en van de consumptie van de consument. En dat we wat minder eten, prima, er is niks mis mee. Maar wij denken nog steeds dat dat een heel belangrijk onderdeel is van het totale pakket. Je ziet veranderingen van mijlenver op je afkomen, hè? Op een gegeven moment heeft Unilever ook gezegd, we gaan margarine maken, plantaardige boter. En iedereen zei, ja, waarom zou je dat doen? Je hebt toch gewoon melk, daar kun je boter van maken. En dan zie je toch dat zo'n product op een gegeven moment op de markt komt en een deel van de markt overneemt. Hetzelfde gaat gebeuren bij de vleesproductie. Je ziet het aankomen. Je gaat op een gegeven moment het afleggen tegen een wereldhandel die op een heel andere manier kan produceren dan wat je hier in Nederland produceert. De veranderingen komen. Je zult een ander verdienmodel op orde moeten brengen. Daar ben ik in die zin mee eens. Ja. En dat is ook reden dat ik aangeef van dat we naar echt vanuit ketensamenwerking naar vraagsturende ketens toe moeten gaan werken. Waar je dus samen met de veehouders, met de agrariërs en met ketenpartijen die ketens bouwt. Daar ben ik het volledig mee eens. Ja, precies. En het vraagt de markt.
De markt vraagt niet alleen zo goedkoop mogelijk geproduceerd voedsel. De markt vraagt op dit moment ook van, kunnen we het zo produceren dat we ook voedselproductie en natuurontwikkeling combineren? Kunnen we het zo produceren dat de bodems niet achteruit gaan, et cetera, et cetera? Nou ja, dat wil ik wel even inbrengen, want we hebben het nu over de markt. Maar die markt functioneert niet in het luchtledig. En die markt is afhankelijk van fysieke condities. En daar zit een probleem. In toenemende mate zit daar een probleem. De varkenshouderij hier in Brabant is hier terechtgekomen vanwege de zandgronden. En die heeft ontzettend veel mest naar die zandgronden gebracht, de ammoniak. En dat leidt er nu toe dat we natuurproblemen hebben. En dat zul je moeten voor te gaan voor discounteren in je verdienmodel, linksom of rechtsom. Want je wil dat er agrarische activiteiten blijven. Dus het gaat niet alleen maar over de vraag. Het gaat ook over de condities waaronder die vraag zich kan realiseren. Van, hoe zie jij dat? Wat zijn de veranderingen? Wat zijn instrumenten die jullie kunnen gebruiken? Dat het vooral belangrijk is om te zien dat die zaken die hier genoemd worden allemaal naast elkaar zullen moeten blijven bestaan. En het is niet de oplossing om met korte ketens en verdienmodellen in Nederland en kleine concepten de hele boerenstand en de voedselvoorziening overeind te houden. En het is ook niet haalbaar om door te gaan op de wijze waarop we nu bezig zijn. En die combinatie zullen we moeten vinden. Er worden een aantal dingen genoemd die in mijn beleving heel terecht zijn. Wij zullen meer circulair moeten gaan werken en wij zullen kringlopen meer moeten sluiten. Maar op het moment dat we erover praten, is er een hele grote groep mensen die bij het woord kringloop denkt aan een afstand van 20 kilometer. En dan krijg je meteen een heel ander verhaal, want de kringloop kun je ook op een veel grotere afstand sluiten. Wij denken echt dat de vraag naar dierlijk eiwit in de wereld nog minstens 15 jaar zal stijgen. Die vraag, ja, die moet op een of andere manier vervuld worden. En daarvoor zullen we dierlijk eiwit nodig hebben. Maar daarvoor zullen we ook andere concepten nodig hebben om op een andere manier eiwit te produceren. Eén ding wil ik er nog aan toevoegen, ja, als dat mag. Dat ook in onze beleving heel erg belangrijk is, omdat niet al die regelgeving en die eisen en die dingen die we moeten realiseren op de landsgrens van Nederland af te tekenen. He, want daar hebben we een opgave in die groter is dan alleen Nederland. En zeker groter dan alleen Brabant. En het is wel een goede plek om te beginnen, denk ik, in Brabant. Dus daar ben ik wel voorstander van. Maar goed, ik zie toch wel een grote afstand tussen het niveau waarop bedrijven als Vion en Pali Group opereren, dus in de wereld, en de Brabantse grond. Want hun belangen en hun contacten en afnemers, die reiken zoveel verder dan Brabant. En ik zeg niet dat het niet terecht is dat ze dus over die grond in Brabant moeten nadenken en daar zorg voor moeten dragen. Maar daar zit wel een soort van spagaat. Zie jij die ook? Ja, nee, zeker. En ik in mijn verhaal liet ik ook even zien van draai nou het verhaal om. Kijk wat de draagkracht van de bodem is. De draagkracht van de watersystemen. En bouw daar je productieketen op. En niet andersom. Maak niet de bodem uiteindelijk het slachtoffer van een proces wat de bodem steeds verder uitkomt. Ik wil even jouw verhaal iets nuanceren. Want voordat het beeld ontstaat dat we in Nederland alleen maar voor de wereldmarkt produceren. Ik denk dat je 10-15% dat je dan een heel eind bent en de rest vindt zijn weg binnen Europa. En zelfs in Noordwest-Europa. Noordwest-Europa. Ja. Dus dat is wel goed om dat in die context te plaatsen. Maar eens dat we voor uitdagingen staan op dat vlak. Ja. We zien dat bijvoorbeeld van het varken, en dat is de uitdaging waar we dagelijks mee bezig zijn, om dat dier 100% tot de haren toe vierkant te verwaarden. Om daarmee dus ook de maximale waarde uit het product te halen. En dan zijn er ook best wel een aantal onderdelen van het varken wat wij gewoon als Noord-Europese mensen gewoon niet consumeren. Dus dat vindt ten alle tijde zijn weg richting Azië bijvoorbeeld. Ja, en noem ze een voorbeeld. Wat de kop, de pootjes, de oren. De heerlijke varkensnuitjes. Ja, de snuitjes. En dat is in die landen is dat een delicatesse. Ja, ja, absoluut. Terwijl dat het hier in onze kontrij gewoon niet eten. Nee. Als ik mijn opa, is op een gegeven moment als er vroeger een varken geslacht werd op de boerderij, die werd gewoon volledig verwerkt. Het woord varkensnuitjes roept emotie op. Ja, mag ik u het woord geven? Wil u reageren? Het valt me op dat vooral in de periode 1970-1980 de biodiversiteit enorm is afgenomen. De stand van het grondwater is in die periode misschien op veel plekken meer dan 50 centimeter gezakt. En bij drinkwaterwinning wordt er ook ontzettend veel kalk onttrokken aan de bodem.
En wat is de vraag? Ik denk dat de verzuring op een aantal plaatsen helemaal niks te maken heeft met landbouw en stikstof, maar met het onttrekken van kalk. En daar hoor ik ook niemand over praten. Deze benadering veronderstelt een ruimte voor nuance, gebiedsspecifieke nuance. Die ruimte krijgen we alleen maar als we elkaar een beetje gaan vertrouwen. Als we elkaar blijven wantrouwen, komt er geen ruimte voor gebiedsspecifieke nuance. En dan blijven we gewoon sturen op robuuste grootheden. En dat is waar dus ook de voedselverwerkende industrie langskomt. Want nu ligt het vooral op het bordje van de boeren versus de natuur. Maar achter de boeren komt de hele keten langs van producenten en consumenten. He, daar vindt u een landbouwakkoordgesprek plaats. Ik denk dat nu de randvoorwaarden aan de orde zijn om met elkaar het klimaat te creëren dat voldoende vertrouwen geeft, zodat die nuance, waar die meneer het over heeft, in die natuurgebieden aan de orde kan komen. De ecologische autoriteit moet dat bewaken. Wij kunnen alleen maar adresseren dat het inhoudelijk aan de orde moet zijn. In de gebieden zelf zal het onderlinge vertrouwen moeten ontstaan, zodat daar het genuanceerde gesprek kan plaatsvinden over de condities die daar aan de orde zijn. Ik denk dat hier een heel belangrijk punt naar boven komt. Wat je ziet vandaag is dat de opinie, de maatschappijen, daar gaan zulke dingen, die gaan zo hard dat op een gegeven moment wordt er iets uitgepikt, een makkelijke grootheid, zoals u aangeeft, bijvoorbeeld stikstof in dit geval, en daar wordt alles op gefocust en dan gaat dat zo snel dat op een gegeven moment er geen ruimte meer is om die nuance nog te bespreken. En dan moet er bijvoorbeeld met onder stoom en kokend water een landbouwakkoord komen, want dat moet voor april klaar, want dat is politiek zo besloten. En dan worden dit soort nuances verdwijnen dan naar de achtergrond. En als je daarover begint en over roept, dan komt dat onderwerp niet aan de orde, maar dan sta je buiten de discussie. Omdat je dan want weggezet wordt voor je gevoel. Daar zijn we niet meer. Daar zijn we niet meer mee bezig. We zijn bezig met de snelle, grote klappen, oplossingen, uitkopen. Maar misschien ook wel omdat er heel lang helemaal niets gedaan is. Ja, nee, dat is wel zo. Maar dat maakt niet dat het automatisch de beste oplossing is. Het gaat over het samenhang van het hele verhaal. En ik denk als voedselproducenten en werkzaam in de keten, dat het zaak is om dat verhaal op orde te hebben. En naar de maatschappij toe te gaan van wat er nu nodig is, kunnen we, maar wel op deze voorwaarden. Maar dat je het voortouw gaat nemen in plaats van afwachten totdat de regelingen over je uitgeroepen worden. Wij doen ook plantaardige producten, dus we zien ook dat de wereld verandert. Hè? Ja, jullie hebben een vega afdeling. Ja, ja. En dat is in het beginsel, werd al gezegd van ja, maar je bent toch een vleesbedrijf? Nee, wij zijn een bedrijf, wij zijn een voedselproducent en wij willen de eiwitbehoeften van de consument invullen. En daar hoort heden ten dag ook plant-based producten bij. Van het begin van de transitie die nodig is om te overleven als bedrijf? Het begin, ja. Als je naar de uitdaging kijkt waar we nu voor staan en de transitie die we moeten maken, dan is op dit moment vertrouwen en dan met name het vertrouwen tussen de agrarische sector en de overheid wel een wezenlijk issue in deze discussie volgens mij. Nee, zeker. Het vertrouwen in een overheid die vaak zo wispelturig is, is ook heel lastig. Omdat je inderdaad qua bedrijfsvoering direct afhankelijk bent van iedere wet en regelgeving. En de overheid werkt in een cyclus van een kabinet, terwijl een agrarisch bedrijf werkt in een cyclus van een generatie. Breng zelf het verhaal op orde. Ga niet afwachten van wat er allemaal nu aan regelgeving op je afkomt. Maar bedenk op welke manier je kunt gaan produceren, zodat je aan al die veranderingen tegemoet komt. Dat je zelf de verantwoordelijkheid neemt en dat je de transitie vormgeeft, waarvan in Den Haag vaak wel weten van dat het moet gebeuren, maar dat ze niet weten hoe het moet gebeuren. Die kennis hebben jullie. Nou, ik ga het hierbij laten, want we lopen uit. Ik wil jullie heel erg bedanken. Tot slot, was er een beetje vertrouwen om hier met elkaar te kunnen spreken? Ik vond het gezellig. Nou, fijn. Dat is heel fijn. Dank jullie wel. Gaan we nu verder praten over de boer en de boerenleenbank, zoals de Rabobank vroeger genoemd werd. Over lokale verduurzaming en wereldambitie. Ik nodig heel graag uit voor een tweede gesprek. Siebe van de Krommers, je bent melkveehouder, kaasmaker. Je streeft ernaar om de aardbol iets mooier achter te laten dan dat je hem aantrof. En als melkveehouder wil je een gesloten kringloop die bijdraagt aan biodiversiteit, koolstofopslag en waterkwaliteit in de omgeving. Dat is best veel. Ja. Als je het zo zegt. Ja, toch zie je er heel uitgerust uit. We gaan er zo verder over praten. Ook graag hier bij ons Camiel van de Sande. Hij werkte bij de Rabobank als Senior Advisor van de Food System Transition. Nou, de man op de juiste plek, welkom. Jij ziet de financiële sector bij uitstek als
hulpmiddel om de voedselsector duurzaam te laten ontwikkelen of te transformeren. Siebe, om bij jou te beginnen, hoe groot is jouw bedrijf inmiddels? We samen ongeveer 180 koeien, biologisch. Ja, want je hebt een partner, hè, met wie je het doet. Ja, ik heb een compagnon, ja. Ja, dus dat is wel interessant. Ik heb vorig jaar bedrijf overgenomen, maar sinds 2018 ben ik in het bedrijf gestroomd van mijn ouders. En we zitten bij Beekdal de Leigraaf, dus dat is een gebied wat vroeger altijd onder water stond. En mijn gedachte was dat ik wilde verduurzamen met het melkveebedrijf van mijn ouders. Is dit jouw bedrijf of dat van je ouders? Nee, dit is het bedrijf van mij en mijn compagnon. Deze stal is vorig jaar, of ja, dit jaar is die in gebruik genomen. Dus in oktober is deze. Dus ook aan de roosters, hè, is helemaal nog schoon. Ja. Dus deze foto heb ik ook expres opgestuurd. Ik dacht zo, hier is alles nog heel netjes. Maar mijn gedachte was dat we op een duurzamere manier wilden gaan produceren. En dat willen we gaan doen om aan de voorkant onze eigen producten te gaan verkopen. Om aan de achterkant te verduurzamen. Ja. En die verduurzaming zit er vooral bij ons in om te richten op het gebied. Dus we willen onze productie aanpassen aan het gebied waar we in zitten. Dus het aantal koeien, de manier van gewasstelen, de natuur die we implementeren op onze eigen gewassen. Of op onze eigen grond. En daarmee zijn we ook heel erg op zoek naar partners in het gebied. Jullie bedrijf ziet er heel anders uit dan het gemiddelde bedrijf in Brabant, wat veel intensiever is, groter. Ook daarmee meer monden voedt en een grotere stempel op de leefomgeving drukt. Hoe was het om dat bedrijf op te richten hier? Ja, ik denk dat we een pionier zijn in het gebiedsgerichte voedsel produceren. Maar ik denk dat we ook af en toe de plank mislaan. En daarvoor heb je andere organisaties nodig die daar zeg maar in ondersteunen. En dat viel mij tegen dat die organisaties die ook hier vandaag zitten, die de mond vol hebben van circulair ondernemen, biologisch, we moeten grondgebonden worden. Dus die gesprekken die eigenlijk boven die primaire sector staan, dus echt vanuit bestuurlijk niveau. Al die organisaties die ook gerelateerd zijn aan ons bedrijf, die vonden het super moeilijk wat wij deden. We hadden bijna het idee dat ze, zeg maar, wij klopten aan en we zeiden, hey, we willen dus zo gaan ondernemen. En toen schrokken ze en zeiden ze, ah shit, we hebben het hier altijd over, maar we hadden niet bedacht dat ook iemand het echt ging doen. Maar wat kwam je dan tegen? Ik ben nu heel nieuwsgierig. Nou ja, als je dus wil gaan omschakelen naar bio en je wil extensief worden in Brabant, dan heeft dat een totaal andere, is dat een totaal een ander economisch verhaal. Alleen als dan we zaten bij de Rabobank, we zitten nog steeds bij de Rabobank, dus dat is goed toch? Ja. Nou, volgende week is hier toevallig van de Triodosbank, maar het scheelde echt maar het scheelde een week. Of ik had hier niet vandaag gezeten, maar volgende week bij de Triodos. En had ik hier gezegd van, we zijn heel blij dat je er nu bent. Ja, nou ja. Het is heel gek dat bijvoorbeeld dan de Rabobank niet mee kan, of niet mee kon, in het verhaal wat wij hadden. Dus we werden in eigenlijk de gewone standaard berekeningen gestopt, waar iedere melkveehouder in gestopt wordt. Geldt ook zo voor de provincie met de bouw van die strooistal die we net zagen. Dus dan zou je zeggen van, dat is hartstikke goed, hè? Vaste mest. En dan kun je die omschakeling maken, natuurinclusief. Nou, dat mocht dus ook niet. De gemeente hetzelfde, waterschap hetzelfde. Dus eigenlijk al die organisaties die enorm gedreven zijn om die omslag te maken. Ja, als dan iemand aanklopt en zegt, we gaan het doen, dan zeggen ze, oké. Okay. Ja, dan moet ik toch even naar Camille. Herken je dat? Heb jij Siebe aan de telefoon gehad? Nee, ik heb Siebe niet aan de telefoon gehad, maar ik herken het wel. Ik ben zelf geen bankier, nog boer, eerlijk gezegd. Maar wel senior advisor van Food System Transition. Klopt, ik zit op een redelijk nieuwe afdeling. En die afdeling heeft tot taak om te kijken hoe met welke producten en diensten wij klanten die willen verduurzamen kunnen helpen. En het zijn niet per se producten of diensten die we opnieuw moeten bedenken, maar eerder die er al zijn. Klein, in pilotvorm, specifiek voor een bepaalde sector, specifiek klantsegment, specifieke regio. En onze afdeling kan dan kijken, kunnen we dat op de een of andere manier groter maken, opschalen, inzetten voor andere klantgroepen of andere regio's. Werkt de biodiversiteitsmonitor die in Nederland actief is, ook in Nieuw-Zeeland bijvoorbeeld? Of kunnen we iets leren van wat er in Nieuw-Zeeland gebeurt voor de Nederlandse praktijk? Dat is wat onze afdeling
doet. Maar kun je je voorstellen dat een vraag voor een natuurinclusief bedrijf terechtkomt in het economische model, rekenmodel van een regulier bedrijf? Ja, dat kan ik me nog wel voorstellen, ja. Kijk, ik denk, we hebben het heel vaak het woord transitie in de mond genomen. En ik denk, de bank zit daar ook in. Ja. De bank doet haar werk al decennia lang op een bepaalde manier. En die heeft zich ook te hergroeperen naar een nieuwe werkelijkheid. En wat dat betreft is het echt een olietanker. Waarvan het heel lang duurt voordat hij weer de juiste een andere richting op. Maar je zou zeggen, de wil is er wel. Nou ja, kijk, er werken 40.000 mensen bij de bank. En ik denk dat er heel veel mensen bij de bank werken die dat heel erg graag willen. Maar het is de wereld in het klein. Hè? Er werken ook mensen bij de bank die het liefst gewoon blijven doen wat ze deden. En alles wat ertussen zit. Maar hoe komt het nou dat zo tergend langzaam gaat? Want ik heb de afgelopen jaren met heel veel boeren gesproken die net als Sibe om willen gaan. En iedere keer is het verhaal precies hetzelfde. Komen we bij de bank en nou, die lusten het niet, die willen het niet. Die willen ons weer terugbrengen naar het oude model. Wat we ook aandragen, ze geloven het niet. En iedere keer weer. Terwijl ik denk, dit is toch het moment waarop je als bank het voortouw moet nemen om te zorgen dat je die ontwikkeling aanjaagt. En dat lijkt me niet van de grond te komen. Hoe komt dat nou? Ik denk dat echt tijd nodig is. Dus, maar tijd? De tijd is op aan het gaan. Hè? Dat zei Hans Mama's ook al. Hè? En, we hebben, en tijd verliezen is een enorme bron van verspilling. Je ziet de veranderingen op je aankomen. Er is een hele boerenstand van jullie afhankelijk. Ze moeten transformeren en jullie remmen in plaats van dat je het versnelt. Ja, ik denk niet dat we altijd remmen in plaats van versnellen. Ik denk dat er ook genoeg afdelingen zijn die echt wel willen versnellen. Maar willen versnellen en versnellen, het zijn twee werelden die elkaar vaak niet raken. Hè? Dat klopt. Maar ik denk dat een afdeling als de onze, en ik denk dat nog veel andere afdelingen... Ik heb het nu op jou persoonlijk gemunt, nee, maar af en toe dan... Je wacht nee, ik herken dit zelf ook. Hè? Wij lopen ook tegen die zaken aan. En soms leidt dat bij ons ook tot teleurstelling. Van hoezo kunnen we dit niet morgen gaan doen? En dan kom je in een gesprek met compliance afdelingen, risk afdelingen, die allemaal ook weer gegronde redenen hebben om nog eventjes te vertragen of te onderzoeken. Nee, precies, dus dat is het briefje van de huisbaas. Hè? Op papier hebben jullie je systemen op orde, maar in de werkelijke wereld klopt er geen hout meer van. En de tragiek van dit moment is dat de boeren alle klappen krijgen. Er wordt een hele generatie boeren wordt uitgegumd. Terwijl dat een cultuur van voedsel produceren is die we moeten koesteren. Die het land kan onderhouden. En dat heeft te maken met het falend systeem van die hele keten. Waarin die boeren die willen veranderen telkens de mogelijkheden niet krijgen. En daar ben je een bank voor. Om die kennis te ontwikkelen en het voortouw te nemen. En dit soort boeren te ondersteunen. Enige nuance. Het is wel gelukt, hè? Ik denk dat het probleem is ook dat het vaak over systemen wordt gepraat. Terwijl als we het hebben over verandering, dat begint altijd bij de mensen die verandering door moeten voeren. Dus wat wij hebben gemerkt binnen ons bedrijf, is dat, en eigenlijk begint het dus bij ons, dus van alle melkveehouders die eigenlijk een beetje eenzelfde beginpositie hebben als wij. Een melkveebedrijf in een Beekdalgebied bijvoorbeeld, een jonge melkveehouder. Zijn wij er geweest die zeiden, nou, we willen die kant op gaan, we willen natuurinclusief gaan ondernemen, we willen biologisch gaan ondernemen. Dus het begint bij één persoon, maar zo geldt dat ook binnen de Rabobank. Dus van al die honderden medewerkers heb je er maar één nodig die zegt, en ik ga opstaan en ik ga mezelf hier hard voor maken. Kijk, en dat is altijd, dat vind ik super vet altijd, als we die mensen weten te vinden. En binnen elke organisatie zit er een paar van die gasten, maar die moet je... Ja, dan moet je bijna voor op zoek, hè? Dat is wel een interessant punt wat je aansnijdt, dat het dus heel erg om persoonlijke keuzes gaat. Veel meer dan systeemveranderingen. Het gaat over de inzet van één enkele persoon die verandering kan brengen binnen een cultuur.